jeugdsentiment. Ik wie 13 toen ik hier kwam. Toen kost je nog helemaal zonder ID-kaart en biertje heb je van Goenen, hè? Van Goenen. Ja, jongen. Laatste avond. Ja, jongens. Wat is er gebeurd? De grote lucht dadelijk uit, want die moeten gewoon filmen en dan moet het net, wat ze alles net zien. Hoe lang hebben jullie in de hand? 48 jaar. Haast 49 denk ik, ja. Nou, we zijn vroeger in Sursterveen begonnen. Ik met mijn vrouw. Ik ga in de bouw zitten en dat waren wat zwier. En in een kwam daar wat te keep in Sursterveen, een discotheek. Hoe gaat hier dat ding? En dan ben we met z'n beiden daarin gegaan. Intussen hebben we dit ook overgenomen. En dus we zitten al 51 jaar in de horeca. Ja. Ja, 51 jaar. En ik rook net en ik drink net. Nou, met mijn vrouw even een windje, hè? Maar ik verder net. Ik drink nooit. Zaterdag drink ik nooit. Dus, Nee, hè? nee. Ik moet de holle erbij horen. Maar zo. Doen is echt een leste jongen voor jou. Ja. Ja. is echt Ja, ik ben nu 81 geworden, dus dan mag je dat eigenlijk wel staan worden. Oh, zo. Daar is mijn oor pakenzetter. Die had hier altijd een beetje de leiding gewoon. En die hier hij graag trots zetten was. Ja. De discotheek. Maar ik kan wel eerlijk zijn, de discotheken ben uit. Dat is gebeurd. Die hebben hun tijd gewoon. Ik zei het voor jou, mijn vriend. Ik zei, nou maak je voor jou het laatst heen. Ik zei, dat ging niet. Dat viel zo raar. Echt van die financiële dingen, dat ook eigenlijk al je samen paken en dingen regelen je dat ook ik maar paken. Van, goh, vinden we dit, ken dit nog, maak ik dit wel, maak ik het organiseren. Ja, we hebben een heel speciaal baan. Ja, dat brengt dus wel heel tegen Bielko. Dat vind ik wel heel mooi. Dus er moest nou elke sneuntje onder paken op de bank. Maar je bent al druk. Ja, maar ik viel me echt nog. Ik viel me geen 81. Nee? Nee, beslist niet. Dat zou net bij zijn. Maar dan kon je net bij zijn. Nee. Maar ik ben, ach ja. Ik ben altijd actief geweest en dan dat is echt wel goed zeggen. Je moet actief zijn. Ja. Nee, of net? Achter de geraniums dan. Nee, maar hoe komt het aan ze dan? Ik ga een grote tuin. Maar hoe is het om zelf op paken te werken? Ja, hartstikke mooi. Dat denk ik alweer. Ik ben dik 16 toen begonnen. Ja, hè? Maar wat is het voor een man? Ja, hij is zo goed als ballen. Misschien wel te goed. Maar je hebt altijd de beste voor met de jeugd. En als je 81 bent, zie je dan ik nog in de discotheek? Nee, dat denk ik niet. Nee, ik doe het net niet. Wacht op je dikke holle, hè? Nou, maar hier, ja. Hey. Nou, wat zien? Bedankt voor alles. Nou, wat zien? Hey. Zeg, kijk nou wel eens wat. Ja, de ben ik gewoon niet binnen. Die moet het met hut erin na en ik reed hier. Ja, leuk jongen, leuk. Dank u wel voor al deze goede heren. Ja. Is er een potte verloren in de tiert? Ah, de jeugd is oors als vroeger. Hè. Net dat de jeugd nog zoveel minder is. Ik bedoel, vroeger hadden wij ook vechtpartijtjes aan. Dus, maar ja, het oors. En laten we maar heel eerlijk zijn, de drugs, hè, dat is echt een probleem ontdaan. Vroeger rookte een jointje en ik had een scherpe neus, ik rookte direct, dus dan pakte ze en zei, jongen, die rommel wil je net hebben. Maar nu nemen ze alles mee en dan kan je net meer zien vreetje. Want die slag die had een vlam. Ben je speciaal voor deze Unicam? Zeker. Ja. Ja. Maar vroeger? Maar ik kan ook vroeger praten. Ben ik al zo? Ben ik totaal. Ik zeg niks. Maar... Het laatste ik gezellig altijd, hè? Ja? Ja, zeker. Leuke sfeer. Gezellig. Jeugdsentiment. Ik wie 13 toen ik hier kwam. Toen kost je nog helemaal zonder ID-kaart en biertje heb je van Goenen, hè? Van Goenen.
En nou, ik zei mijn zoon maat mij. Ik was eerder nog maar, nou ik zei net zijn leeftijd. Hij mij wel een drankje ha. Oh, dat wel. Dat wel. Ja, Daar ben ik verantwoordelijk voor. Oh ja. Maar je kwam hier de protten vroeger? Ja, altijd. Ja? En ik wist nooit hoe ik thuis kwam. Wat vies dat van het soort verhaal van men? Nou ja, ik wil graag achtervallen. Ja, Ja? Ja, man. Ik vind het gewoon schande dat dat tegengaat voor de jeugd. De jeugd. Uws jeugd. Nee, maar daar ze komt- nou hinnen. Ja, Nee, geen maar idee. nee, precies. Het is op de bank met men. Het is Ja. Nou, Ja. ik ben net dat ik deze bleef bij Dat me. mag maar dan. Ja, maar even goed op mijn passie. Hier. Ja, dat kan wel goed. Ja? Ja, ik zal op al letten. Wat hebben we nodig? Ja, want ben zelf helemaal los hier tegen. Ja, dat denk ik wel. Tuurlijk. Ja. Het waren de jeugd. Hè? Deze is al, mag ik even uitdenken. Mijn oudste dochter is al, zij is zo'n 50. Ja, zij is er 50. Zij is Bijna. ben er beide, dan ben de hele familie compleet uit. Nog meer paardjes zitten. Ja, en dat is de vriend van mijn dames. Ja. Die als mens zijnde, die heeft echt een fantastische huid en een fantastische man. Ja, want die is er natuurlijk echt, die hier graag wezen wil, maar die is ziek, dat is jammer. Maar mijn huid die zit altijd van iedereen kleren. Hoe rent hij hier van de jonge Ron? Wat doet het hem? Mijn huid, je houdt hem goed, maar er gaan heel volle emoties in om. Ja, aan de ene kant is het mooi best, maar aan de andere kant je had er echt heel veel moeite mee. Ja. Ik denk dat er jong dus komt dat er nou wel eens even een trendje ligt. Ja, dat ook wel. Ach, heen, maar hier zijn. Mijn zoon heb ik nog, schoondochter. Nou, het is de hele familie de compleet. Nou, wat wil je nog Ja, meer? wat wil je nog meer? Ja. Jeetje. Ja, het maar even in de laatste keer. Hè? Ja, jongen, goed zo, ja. Ik had er al afscheid van nam, thuis. Had ik gewoon al. Maar ik vind het nog wel mooi als je deze mensen hier zo, dit eigenlijk al hier nou blij binnen, die vroeger een mooie tijd gewoon had. Dus dat doet me goed, ja? Ja, hartstikke goed. Hartstikke goed. Maar ik ga het afsluiten. Dat is mooi zo. Ja, het is mooi best. Een mooie tijd gewoon. Ja.